Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets aanpoten met Ton en Diana. Maar ik ben me helemaal murf aan het zoeken. Ik ken Diana niet. Vind je, ik ga eens even kijken of die in de loods is. Goedendag, Diana. Ik heb dich dit al klaargemaakt. Is dat goed? Wat goed van dich dan. Ja, hè? Ja, echt goed. Ja, mooi gedaan. En dan hoef ik hem nog wat te poten, hè. Ja, dan wordt er de grondje en dan is dat klaar, hè? De plataan en de dakplataan. Dakplataan. Ja. En zo werd dat eigenlijk klaargemaakt? Ja. Ja, dus eigenlijk, dus is eigenlijk Het topje. het top, ja. Dat eigenlijk dit stuk boom is in mijn set van, god, ik wil een dakplataan hebben op die weg. Ja, dan knippen we weer de top eraf en de rest wat over is gebroken weer, dus voor een dakvorming te maken. Kigo, wat is het leven is gevaarlijk. Ik wist niet dat het zo gevaarlijk was. Ja, het is die eigen risico altijd, hè. Betreden op eigen risico. Maar dat zit allemaal hier. Dit zijn beuken, rode beuken, groene beuken, beukhaag, haagbeuk. Hoe verschilt tussen, hè? Veldesdoorn, liguster, berberis, taxus, van alles eigenlijk. En dat is allemaal bosplantsoen, wat zeggen met blote wortel. En nu is het tijd eigenlijk voor die haag met blote wortel te poten. Maar die kunt ze nu in deze tijd poten? Nu in deze tijd is de beste geschikte tijd voor ze te planten. Dus we hebben die natuurlijk in diverse gewichten. 60, 80, 80, 100, 100, 125. Hoogste maat beuk, blote wortel is 1,25 en 50. Nou ja, nu wil ik die gaan planten, maar wie zit ik hier terrein? Doorgaans van dit werden er 5 per strekkende meter gezet. Ja. Dus dat is een rode beuk, die werden bruin zweentje als het zus. Dus die blijven nog die bladeren ophooien. Dadelijk zo rond april, men gewoon die bladen afstoten en dan krijgen die nu je blader terug. Dit is het wortelgestel. Dus u zegt van ja, die hebben heel mooi allemaal fine worteltjes hebben die. Haarworteltjes, dat is ook heel belangrijk. Dus de sleuf, als dit het wortelgestel is, zeg ik altijd, maak de sleuf en zo diep. Grond goed los, geen kleilagen erin. Mengen met gooie potgrond, in dit geval is dat vivimus. En mengen met inderdaad een soort schummelbemesting, dat is ecostijl, dat gebruiken we hier. De diepte van de plant is een voetsdikte boven de wortel. Dus de mengste, die sleuf met dat potgrond, weg ze weer op. Zet ze die plant erin tot ongeveer hier. En dan kip ze die hele handel dicht. En dan 5 per meter. En dan goed water geven, of hoeft het? Nou, nu in deze tijd niet, want we hebben een hele nate periode gehad, dus de grond is naad genoeg. Als het eigen werk nog niet zo regent, zou ik zeggen, water het even aan. En voor de rest hoeft ze nu eigenlijk verder er niks aan te doen. Die plant die stond stil nu, dus die groeien nu op dit moment niet. Dan nog wat te wachten tot de lente komt en dan begint het zaakje. En dan rond april dan begint het zaakje weer te groeien. Dus eigenlijk, wie eerder dat ze nu een haag kunt planten, wie beter. Dus het is nu eigenlijk de hagetijd, niet alleen de kerstbomen? Ja, hagetijd, gelijk met de kerstbomentijd. Ja. En er is een enorme keuze in de hagen, of is het dan? Oh ja, zeker. Haagbeuk, dat is wat zwinters kaal wordt. Beukhaag, dat is wat bruin blader blijft gooien. En dan hebben ze in het groen en in het rood. Liguster, laurieren, taxus, Portugese laurier, coniferen. Ja, dat is een gigantisch grote keuze in. Dus voor iedere tuin, voor iedere portemonnee ook natuurlijk, is een plant en een maat te krijgen. Ja. Ja, dus is toch dat de mensen weer steeds meer hagen gaan planten en die houten schuttingen een beetje weggaan? Ja, klopt. En dan merk je nu ook, in dit geval hebben we weer nu gemeente Maasgouw. Die hebben weer een erfbeplantingsproject. En dat zijn er dan inderdaad inwoners van de gemeente Maasgouw en die kregen dan een erfbeplanting. Kregen ze deels natuurlijk gefinancierd, maar deels betalen ze dat ook zelf van de gemeente. En dat leveren we dan ook, zoals Jezus bijvoorbeeld. Het zijn bestellingen die zijn klaargemaakt. Dus de klanten het fruitbuim, boeten liggen nog laanbuim, de het hagen wat er gaat planten. Dus eigenlijk
dat maken weer een klaar voor ze. En die werden morgen opgehaald. Dus die mensen die kunnen dan hun erfbeplanting gaan planten. Oh, dat is wel leuk, dat wist ik niet. Dus dat duidt het eerder gemeente of wie is dat? Nee, ja, jawel, jarenlang het IKL het gedaan. Helaas zijn die er niet meer. Dan kregen de kosten zich inschrijven en die kregen dan tegen een aangepaste prijs kosten ze een hele nieuw stuk grond aanpoten of vervangen. En zo stimuleert ze wel weer van houdt Nederland groen. Dus, Ja, niet alleen groen, maar als overal beton duidelijk ligt, dan moeten we niet raar opkijken dat het helemaal misgaat. Nee, zeker niet. Ja, want ik heb het water nog wel weg. Dan krijgen we overstroming en weet ik wat voor allemaal krijgen. Ook. Ja. Dus het is veel gezonder en natuurlijk ook de gezondheid. Hè. Want hoe het groen is het gezonder. Ja, ook. En dan even, plant die een eigen fruitboom. Plant die een eigen fruitstruik. Plant die een boom. Het is alleen maar, verbetert alleen maar het hele gebeuren. Ik heb geen fruitboom. En daarom schoep ik af en toe een appeltje. Ja, maar goed. Die staan niet bij Limburgplan. Maar goed, zelfs dan, dat soort boom, dat kent ze, als ze tuin hebt, kent ze ook zichzelf de boom poten. En moet hij een eigen fruitgaard, kent ze de appel plukken. Kijk. Tuurlijk, ja. Kijk, dan hoef ik hem niet meer te pakken. Nee. Ja, ik moet toch eens kijken, maar ik heb wel gezegd, ik woon in mijn Durendam, dus ik heb eigenlijk heel weinig. Ja, ik ga zo'n putje dan even zetten. Ja? Dus Diana, voor mij heb ze ook het fruit dan. Ja, voor En dat een is? putje. Ja, de kiwi zoek ik net. Als ze geen tuin hebben, kiwi dat wel een echte klomplant. Maar dat is bosbessen, dat is gele frambozen, rode frambozen. Dus eigenlijk te veel om op te nemen. Een hele fruitwinkel heb je. Kruisbessen, eigenlijk alles. Dus eigenlijk vanaf nu op dit moment is bijna alles leverbaar. En het fruit wat hier ook gedijt in ons klimaat. Ja. En het is er nu ook de tijd, je kunt er nu planten. Ja, ze zijn kaal. Dus Ja, ik weet niet wat het is. en de gele framboos. Ja, het zit er nog een beetje leeg goed, maar ik neem aan dat het dadelijk tegen de zomer wel gezelliger zal zijn. Ja, nu dadelijk rond meer april, dan beginnen ze weer langzaam blaad te krijgen. Ja, dan kom je zo rond juni, augustus hier naartoe en dan kom je plukken. En dan kom ze plukken. Ja, ik ga het later. Dat is goed. Ja, beste kijkers, dat was het weer. Dinker en veel fruit toe is neer te zitten. Met de groentevoer aankomend jaar pech. Ja. En het is natuurlijk wel een teken, zo blijft ze gezond en dan hoef ik de dokterskosten niet te betalen. Inderdaad, met minder premie. Ik zou zeggen, tot de volgende keer. Volgende keer. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.